As dat jy was nog nooit 'n bekleerige mensie. Eintlik verloor jy al jou fights van kleins daar, van graad 0 af. Pa, wanneer die feit dat ek my elke dag dood moet werk en sy die krediet en die geld daarvoor kry, wou sy gister 'n groot kans vat. Oké. Vannacht, kom tot die punt. Ik wil weten, wat heeft zij aan jou gedoen? Dat ik kan niet verstaan mij te doen, aan die Paloni-vrouw, zodat ik me daar beter kan beplannen. Sy het een van die customers se perm lotion te lank aangelos. Sy het dit aangesit en toe sy daar weg. Kasdag poskantoor toe, net om 2 ure daarna daar aan te kom en vir my onnozel en stadig te noem, net omdat ek die customer se perm lotion afgewas het. Ek het letterlik 6 kliënte gehad van my eie wat nog wag. Hey! Dat Paloni hier te fijn. Zo maar net zo. Jij is onnozel en jy is aardig. Dit was 'n fout, ouma. Ek het vir haar presies gesê wat ek van haar dink. Toe vat ek my sak, toe stap ek daar uit. Maar voordat ek uitgestap het, het ek myself 'n vet salaris betaal met die geld wat in my lei was. En ek het geweet sy gaan my nie betaal nie, want sy weet sy's verkeerd. That's him. That's him. Dit is jou oma se kind, jy. Hy is 'n lage stukkie. Jy kom maar toe my kind. Dis jou oma se kind. Nee, jou oma se kind. Met al my harde werk is dit die minste wat ek kon doen, ouma. Nee, ek stem heeltemal saam met kind. Wie Marina, in 2 weke het jy al gewig verloor. Ek kan dit sien. Nee, nou oordryf, ouma. Oké, ik overdrijf misschien zo'n beetje, sorry. Nee, maar ja, dan je ligt Marina, toen jij van mij voor je phone vertelt van... hoe rond jij haar klopt, hoe jij niet rustig, maar ik zie het nou. Jij gaat vroeg hier uit, jij komt laat terug. En zo waar, jij valt aan de slaap overal. Nou dan sla je op je toilet, je weet zeker niet van niet. Nee, nou, ouma, maar die daar is nou voorbij. Ouma, ik wil werk. Maar ook nou niet zo, nie. Maar ik kan nog zeggen over jou. Jij moet jou niet komkommerie. Voor mij? Huh? Ja, voor jou. Oh, ik vat die zeker, ouma. Je moet jou niet bekommeren, Mikken. Jouw oma vandaag voor jou zei. Die vader zal voor jou de rechte opportunity geven. Wat ik voor jou zei. Ik geloof ook zo, oma. En ik ga aan zo geloven, al verder hoe lang. Al is het nog 5 jaar of 10 jaar. Nee, volgende week. Die vader werkt in jaren niet. Soms voor, Marina. Ik weet, oma, maar wat ik bedoel is op zijn tijd. Ja, zijn tijd, zeg het zo. Nee, maar ik kan Bijbel je losgemaakt van hij werk af, man. Wie mens kan niet zo werken, je gezondheid. It's not worth it to work environmentally. For you, stress. Nee, ik is niet zo blij dat hij besluit gemaakt om maar heel erg waar. Maar hij is een loon, mevrouw. Ze moet lachloop. Mensen zoals zij in die leven krijgen hele dag. Al van het hoe lang. Ja, en soms breng ik alle dag nog vinniger aan dat lekker denken. Hallo julle, soms hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekeken. Remember om ons te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.